Dankjewel. Wat vindt u daarvan? Ik vind het wel humoristisch, ja. Humoristisch, hoezo? Ja, oké. Ja, we doen er zijn zoveel andere dingen die belangrijker zijn dan dit. Hè. Dus maar ik vind, het stelt wel op prijs. En het initiatief stel ik zeer op prijs. Ik heb hier een Limburgs lintje in mijn handen voor Carla Jansen. En als ik haar kleinzoon moet geloven, is Carla de allerliefste oma ooit en zet ze zich altijd in voor iedereen. Zo geeft ze bijvoorbeeld taalles aan mensen die geen Nederlands spreken en zet ze zich in voor het Toon Hermanshuis, zelfs toen ze zelf kanker had. Dus ik ga snel naar haar toe om haar te verrassen met dit liedje. Even kijken waar we moeten zijn. Oh, auto. Het is toch spannend om dan zo iemand te gaan verrassen, hè? Ik ga even snel lopen. Plaats naar een bordje, of dit goed is. Ja, hier, we zitten goed. Carla Jansen. Carla, die woont daar. Die woont hier? Oké, super, dank u wel. Ik ben heel benieuwd. Hallo, Goedemorgen. bent u Carla Jansen? Volgens mij wel, ja. Hallo, hoi. Ik zal me even voorstellen. Hoi, Maxime van LE. Dag. Hoi, en wie is dit? Dit is mijn kleindochter Daya. Zeg maar dag. Hallo. Iets van hier, als je dat leuk vindt. Ja, ik denk misschien, wat is dit nu? Ja, natuurlijk. Ja, we hebben een verrassing voor u. Mogen we even binnenkomen? Ja, natuurlijk. Kom verder. Ja? En zo'n was koffie komen drinken. Oh, wat leuk. Zeer opvallend. Ja? Op dinsdag. Want dat gebeurt niet zo vaak op een dinsdagochtend. Jawel, wel vaak. Maar. Kan ik hier doorlopen? Hallo. Oh, Neem jij dat? ja, dat is misschien wel makkelijker, denk ik. Hoi. Hoi. Ik ben Maxime. Hoi. Hallo. Nou, fijn dat we binnen mogen komen. Ja, graag gedaan. Even kijken. Waar zullen we gaan zitten? Maar ik weet niet wat je van plan bent. Ik weet niet waar jullie zaten. Waar jullie... zaten. Hier? Nou, dan gaan we gewoon lekker hier naartoe. En vertel eens iets over je moeder als je wil. Wat is het voor een moeder? Een goede moeder, hardwerkend vroeger, heel veel gedaan, vrijwilligerswerk. Een goede oma, levensgenieter, weet wat ze wilt, weet waar ze van houdt. Dus ja, kort en bondig klopt dat. Want wat voor vrijwilligerswerk heeft u dan bijvoorbeeld allemaal gedaan? Ja, eigenlijk niks bijzonders. Gemeenteraad, een thuisloze, toernamenshuis. Ja, nou, ja, allemaal lang geleden. Dus het is goed zo. En waarom heeft u dat gedaan? Ja, goed, maatschappelijk verantwoord bezig willen zijn en naast mijn baan. Dus, maar op een gegeven moment kom je op een leeftijd en denk je, nou is het goed. Nou, je pensionering nog een beetje gedaan, maar nou doe ik dat niet meer. Want ik begreep ook dat u zelf best wel ziek bent geweest. Ook Ja, toen u... ja, daar wil ik helemaal niet over praten. Nee. Klaar. Is dat... Nee, dat is niet belangrijk. Nee, niet. Want u wilt dan ook niet altijd eigenlijk dat u in het middelpunt of zo staat? Nou, daar gaat het niet om, maar ik wil niet bekend zijn van... er zijn ergere dingen, hoor. Dus ik functioneer normaal, niks in de hand, klaar. Misschien even tot het punt komen waarom we hier zijn, want we hebben namelijk iets voor u. U verdient namelijk een Limburgs lintje, omdat u zich dus altijd zo in heeft gezet voor iedereen. Oké, dankjewel. Wat vindt u daarvan? Ik vind het wel humoristisch, ja. Humoristisch, hoezo? Ja, oké. Ja, we doen er zijn zoveel andere dingen die belangrijker zijn dan dit. Hè. Dus maar ik vind, het stelt wel op prijs. En het initiatief stel ik zeer op prijs. Ja. Willen En dan heb ik hier, misschien wilt u hem overhandigen aan uw moeder. Oh, kijk eens Het aan. echte lintje. Echte Je lintje. kunt hem misschien even opspelden. Ik weet niet of dat gaat. Oma lintje. Dus dat is toch best speciaal? Heel speciaal. Nee, dan dat doet niks aan het feit dat ik het wel grappig vind. Ja. Ja. Want heeft u dan zelf ook het gevoel dat u ook echt zoveel bijdraagt voor mensen? Nee. Nee, ik vind dat... U doet dat gewoon? Ja, doe dat gewoon. Ja, dat doe je gewoon, ja. Binnen de mogelijkheden die je hebt, moet je wat voor anderen doen, vind ik. Ja, nou ja, dat heb ik gedaan.